Nou, zometeen nu eerst hard rijden op de snelweg. Veel te hard rijden. De Gumball 3000, een geruchtmakende rallyrace voor de allerrijkste, loopt dwars door Europa over de gewone weg. De race ging vannacht eventjes door Nederland. Tientallen coureurs in hun peperdure Bugatti's, Lamborghinis en Ferraris. En de politie natuurlijk in de achtervolging. Porsche 911 met nummer 73 op de zijkant. Het valt ook niet mee als rallyrijder in die drukke Nederlandse randstad. Ja, hij gaat rechts inhalen via de vluchtstrook. Hij wordt geblokt door een vrachtauto. Gisteren vertrokken ze in Londen. Ze rijden 3000 mijl, onder meer door Duitsland, Griekenland, Turkije en Slowakije. Tenminste, zij die dat halen, want de politie in Nederland haalde al 7 rijders van de weg. Sommigen reden harder dan 200. En omdat een boete die rijkaards weinig pijn doet, zijn de rijbewijzen ingenomen. Wij wilden aan dit gedrag een eind maken, dus hebben we de rijbewijzen ingevoerd. Dat is een maatregel die over het algemeen behoorlijk aantikt. Hij heeft ook nog iets te maken met de racelicentie waarschijnlijk als je het rijbewijs inneemt. En op dat moment is er nog wel een bijrijder. Maar wij gaan er dan vanuit dat die bijrijder zo geschrokken is dat van zijn maat het rijbewijs ingevorderd. Dat hij vervolgens rustig aan zal doen. Maar dat gold dus voor één koppel niet, want die bleef gewoon doorgaan. De Duitse politie heeft ook nog eens tientallen Gumball racers naar de kant gehaald.